Yo, welkom bij Bootse TV. Ik ben Bert. Ik ben Yves. En ik ben David. En vandaag doen we een dropping met Noah Rebel. Ja, we gaan nu even de blinddoeken pakken en dan worden we zo gedropt. Oké, hoe is dit? Gewoon om te lopen. Jo, lukt. Goed job. Jo, kunnen. Daar is de auto. Waar is ze? Au, au! Jackass stijl. Ja, zij moeten nog uit. Wat een sorry gast. Zie niks. 1, 2, 3. Wow. Waar zijn we, gast? Oké, let's go dan. Ja, let's go. Houdoe. Ik zei, ik heb met even wat te drinken. Nou, ik heb voor jou geen gezeus mee. Ja, die had het te laat gezegd. Het is al een aanbieding. Je kan het beste hier gewoon terug gaan. Dan kom je daar gunst op een kruispunt uit. Ja, dat is daar die weg. Ja? Die steek je gewoon rechtdoor over. Oké. Ja, daar zitten een paar bochten in die weg. En dan kom je over de A73. Zo snel gaat het niet naar Verwaaien. Helaas. Dan kom je in Overloon uit. Overloon. Zijn we zo ver? Oh, gek! Ik zeg gewoon je Fort de Mullen. Gast, weet je hoeveel het is? Fort de Mullen. Hoeveel kilometer verderop is er van Venray? Ongeveer. Ik denk een kilometer of 20. Gast. Dat meen je niet. Gast, weet je hoeveel dat is? Dan loop je echt 4 uur over of zo. Je hebt in heel... Ja, je kan ook gewoon daar. Hoi! Oké jongens, waar zijn we helemaal nou? Waar zijn we nou helemaal? Ja, volgens mij. Ja, we zijn ongeveer 20 à 25 kilometer verderop van Venray. Dat fietsen ongeveer. En dan lopen we op het hele grote weiland. Was het hoogte even. Jongens, let's go. Weet u welke kant we op moeten als we naar Venray willen? Naar Venray? Ja. Ja. Links, rechts of? Hier hoor, en dan kom je steeds mee. Ja. Oh, oké. Oké, is goed, dankjewel. Hoi. Kijk je.
gasten, maar nee, deze gasten willen over het weiland heen gaan lopen. Daar is Sven Rij. Politie! Politie, weg hier! We gaan hier nu over het weiland heen. Gewoon gekke YOLO. Terwijl je hier echt gewoon, je zat hier gewoon echt in de grond. Zie je dat dan? Dus ja, ik zeg let's go. Net kwam ook al gewoon politie aan, maar ja, dus heb ik gewoon een dikke scheid. Oh, ja, we dachten echt dat we nog gewoon klaar zijn, maar daarachter is nog een weiland. Hebben jullie er een beetje zin in? Eten. Ga je wel nog weten? Ja, even zo. Eten, ik ga een vies eten. Oh, gast. Ja, Robert. Lekker? Even zonder grapjes. Hou op het. Oh, wie wil een isal? Ik moet pissen. Ja, ga maar pissen. Lekker aan het pissen. Ja, sowieso vallen. Oh, nu begrijp ik waarom jij pijn hebt. Hier slapen. Hier, David. Oké, we gaan een brug bouwen, let's go. Hey, hoe de fuck weer? Twee debielen die geen brug kunnen bouwen. Ja! Juist! Ja! Zo onstabiel. Plat. Ja, Ja, en nu, wij met de camera's. ja, die moet... Nee, kom dan. Ik ga helemaal niet vallen. Het is lastig, hè? Waar zou dat zijn? Zou er overheen gaan? Yo. Ja. Ja, loop door! Lopen dan! Rivier! Lopen! En mijn schoenen lopen momenteel vol. Daar in het midden zak je weg. Oh ja, je kunt hier je voeten voor de nacht. Gewoon doen. Dit gaat. Lopen. Precies op het goede moment komt er een auto aanrijden, want we weten niet welke kant we op moeten. Weet u welke kant we op moeten voor Venray? Kant op. Venray weet ik wel dat je die kant op moet. En als je zo gaat, kom je dan overlopen. Dan ga je door het bos, dan En je mag wel over het bos. Overloon. Ja, Overloon. Ja, daar moeten we heen. Ja. Oké, dan gaan we dat doen. Ja, bedankt. Dan maak je een foto daar. Hoe staat zo'n ding scherp dan? Hiermee, sukkel. Oh ja. Echt een beginner dit, echt een beginner. Dit is een vetvlek op de lens, een vinger. Ja, niet van mij. Ja, ook niet van mij. Fopvingers. Holy shit. Bedankt. Oké, Yo. dankjewel. Nou, dus dan moeten we helemaal rechtdoor gaan lopen hier tot Overloon. We zijn er echt bijna, denk ik. Hoeveel kilometer zei hij? Een halve weg. Half kilometer, nou, top. Kijk, waar zitten we? Ja, voor. Maar er staat nergens waar wij zijn. Fortemullen. Oké. Mijn schoenen zijn zo Mensen, hartje Overloon. Nou, echt ziek lange wandeling. Zijn we eigenlijk in Overloon. We gaan even kijken of hier ergens een bushalte is, of we daar mee kunnen rijden of zo. En anders moeten we echt nog uur of zo gaan lopen naar Venray. Van deze museumlaan. 8 komt te laat. Ja, Uur. ja, dus het duurt. Hey, dat is nog een kwartier plus. Ja, 20 minuten. Goeie, we wachten. Gewoon nog 20 minuten wachten voor de bus.
Kom, we gaan hier zitten. Ik moet even rusten. Dus we moeten nu nog ruim 20 minuten wachten, dan komt er een bus. Het is ook nog maar de vraag of er inkomen überhaupt. Dus ja, is lekker. Leuk toch? Busje! Zit daar al. Jawel. Zou ik kunnen vragen? Hallo. We hadden eigenlijk even een vraagje, want wij zijn bezig met een dropping en we zijn al de hele dag aan het lopen. En we moeten naar een van rijden of u misschien ons een klein stukje in ieder geval op weg zou kunnen helpen. Heel erg Meneer, heel erg bedankt. Heel erg bedankt meneer. Door. Hey, goeie reis jongens. Ja, dankjewel. Veel plezier. Lekker warm zitten. We mogen dus gewoon nu met deze beste busman. We mogen gewoon even een klein stukje naar Venray toe, omdat we zoveel gelopen hebben. En ja, dus ik vind dat het gewoon een geslaagde avond is, gewoon een geslaagde dag. En dan gaan we zo naar Mac toe. Let's go. Hebben we nog zin in? Ja hoor, zeker. High five. Hey, Meneer, maak niet leuk top. dat. Graag gedaan. Ja, super bedankt. Graag gedaan. Je bent een held. Doei. Hoe gaan we lopen? Waar gaan we heen? We zijn dus eigenlijk 1 halte te ver uitgestapt, want nu moeten we best wel weer een stuk helemaal teruglopen. Oké, we lopen nu, we zijn denk ik halverwege op onze tocht naar de Mac. Volgens mij zit daar een hele grote gele M. Ja. Halleluja. We zijn Halleluja. In de fiets zou ja. Hij eet smakelijk. Ik zeg gewoon lekker eten, smakelijk. Ja, doei. Nou, na een lange dag en lekker McDonald's zijn we teruggekomen bij David thuis. En check ook zeker even het kanaal van Noah, die heeft meegedaan in deze video. Hoi. Gewoon Deze week. Noah Remmo. Noah Remmo. We willen ook graag Fort van Haren Venray bedanken voor dat ziek vette droppingsbusje waar we de dropping mee hebben gedaan. Vond je deze aflevering nou leuk? Kijk dan ook op ons YouTube kanaal youtube.com/botertvnl. En abonneer gratis om op de hoogte te blijven van onze nieuwe video's. En als je het leuk vond, klik dan op het duimpje omhoog. Kijk voor meer ook op onze website www.botertv.nl. En volg ons op Instagram @botertv. Tot volgende maand!